Nou, dit is natuurlijk een heel eervol moment. En ik kijk er enorm naar uit om 4 jaar lang me in te zetten voor de stad. Daar heb ik enorm veel zin in. Ik ben terug op het Oud-Nes en het voelt al meteen vertrouwd. Hele lange vergaderingen, maar ook met humor en met heel veel betrokkenheid van alle raadsleden. Dus daar heb ik ontzettend veel zin om samen met hen aan de duurzaamheid van de stad te werken. Dat verklaar en beloof ik. Mevrouw van Doorning. Dat verklaar en beloof ik. De heer Ivens. Dat verklaar en beloof ik. Ja, leuk hè? Dat is een nieuwe club. Ja, ik ga het wel heel vervelend vinden dat ik straks de enige SP'er ben in de club. Maar het zijn leuke mensen, dus het komt helemaal goed. Wat is dit voor dag voor u? U werd al eventjes omschreven, wederom door de VVD, als een kanon vandaag. Ja, dat is wel te veel eer hoor. Dat, ik heb in ieder geval het gevoel dat ik een heel warm welkom hier heb gekregen. En daar ben ik heel blij mee. Het is heel belangrijk om een goede start te kunnen maken. En mijn boodschap was ook aan de raad, ook aan de partijen die geen onderdeel uitmaken van de coalitie, laten we vooral samenwerken. Ja, u heeft nog even uw bedenking gehad hè, meneer Kok. Nou, het is altijd goed als je zo'n belangrijk besluit neemt of je nog een keer 4 jaar wethouder wil zijn om er even over na te denken. En ja, de politiek vraagt heel veel van je. Het is echt een achtbaan waar je af en toe duizelig van wordt. Maar ik heb echt met volle overtuiging besloten om nog 4 jaar te doen. En u zit er dus nu wat gepokt en gemazeld erin. Of bent u blij dat u misschien ook die tweede kans krijgt? Nou, ik ben ontzettend vereerd dat ik nog een keer 4 jaar dit ambt mag dragen. Samen met al die Amsterdammers aan deze stad mag werken. Zo vaarlijk helpen mij. Tot dan, mag.